Take my money and everything out of my pocket, my phone. Take my keys, yeah? Can you please, we can do it now, nee? Leave my shit on my, don't touch my Wi-Fi, you slice. Slice my vrou van zijn wandels wat ik zeg. Raken hij vrouw. Raken hij vrouw. Raken hij vrouw. Zet je naam in de zak. Raken hij vrouw zijn. Zij raken hij vrouw. Nou vraagt hij brengen aan de zijn. Ze moet niet zeggen, kan niet zijn. Dat is heel poesie in zijn woord. Timothy, don't. Timothy, don't. Let them do it. Ze kan niet zijn, hè? Niet de oude brengen. Ik zeg je wat zijn. Timothy. Die oude zijn. Maak me zien, ik zoek bruises zijn. Zoek bruises. Ik was wat ik bruisen, ik kan easily. This is unnecessary. Unnecessary for what? Unnecessary. Oh wait, this one cannabis. No, for dealing. For what? For cannabis. For indulging in own cannabis. There's in social clubs in For Long what? Street. They can ook gun, they take them up. In Long Street, there's social clubs.